There's a need for a dude to call for the dudes. I woke up this morning with the sun down shining in. Dit is het verhaal van een Friesk dichter in Utrecht, die hem na zijn debuut in 2008, de Rob ontdoerde, nou helemaal aan het skruwen janken. En dit is het verhaal van de wondere oerinkomst tussen het doerde van Boersma en The Dude uit de film The Big Lebowski. See what condition my condition was in. Yeah, oh yeah, what condition my condition was in. De Rob ontdoerde. Er moet een doerde komen, die het gewone vis kiet, zonder beren en begrutsen. Er moeten doerders komen, die terug in, om het haren niet schelen in. Er moet een doerde komen, die de doerders robt. De doerde en de dude binnen in zekere zin dus een relatie. Het is net zo dat de dude de dude is, maar het is wel een inspiratiebron geweest, dat het gedicht. En ja, nou, het staat voor ja, de mentaliteit om lekker te leven, net zo moeilijk van. Romdenken, net moeilijk doen, hoe lietse dingetjes. Ja. Toen was ik in de Volkskrant, troch een man die hoe dat gedicht kreeg, de grondlegger van het doerdeïsme naam. En lid nou een fan van de Dude uit de film een beweging begon wijzen die het doerdisme propageert, maar het Take It Easy manifest als credo. Toen dacht ik, ja, doerdeïsme, doerdeïsme, dat is uiteindelijk hetzelfde. Dus ik moet contact maken met die vent. Dus ik mail hem en dan kreeg ik een mailtje waarom. En toen blikte hij zichzelf de Doodly Lama te nemen. Nou, dat vond ik ook wel grappig. Ja, het is al je flauwigheid uiteindelijk, maar het is wel leuk. This Lebowski, he called himself the Dude. Now, Dude, that's a name no one would self-apply where I come from. Nou, dit is snackbar Marco Polo. Ik wie daar één keer, ik wil een biertje drinken bij de sluis. Viel me wat somber. Weer een man die zit altijd in zijn eentje wat bier te drinken bij de sluis. En die zegt dat ik wat somber weer. En toen zei hij, die krijg je van mij, nadat ik besteld hier. Nou, dat is fantastisch. Dus toen ben ik daarheen gegaan. Maar dat biertje, daar heb ik dus zitten. En dat mocht altijd. Maar nou niet meer. Hij zijn bordjes deel zet van verboden toegang. En dan denk ik, ja, waardeloos. En dan ben ik er één keer maar een Ierse steeg geweest. Maar ik hoorde er net bij. En ik denk, nou ja, moet ik er nog maar een trapje heen? Misschien van het zomer. Dat is net iets voor in de winter, vind ik. Want net hier willen nou ik zitten. Dat bordje, verboden toegang. Dat is niet best. Dat uitstuk, hè? Dat bedoel je toch, hè? Ja. Ja, dat is een mooi stukje om te recreëren. Ja. Je zit net als op de punt. Ja. Weet je, dat was Ja, dat is ook een mooie plek. Today is a lovely day to run. Hidde Boersma is de zoon van Pieter Boersma, de man die het 35 jaar lang het Friesk literair tijdschrift hier in de loft houden had. Ja, ik vond vroeger toen ik liet had er dan van die dozen en stapels hier, die line er dan. En die vergaderingen bij je thuis, dat vond ik altijd, die sfeer vond ik leuk. Maar dat is dan eerder genetisch, maar ook van de andere kant van de familie. Want Saakje en Doete, dat zijn mooikers voor mij. En nou ja, dus van beide kanten van de familie komt het schrouwende wel erin. En ik heb, van dat ik heel iets ben, ben ik al met verhalen, met schrouwen bezig.
Ik bood altijd met de Playmobil en dan hele verhaal. Ik heb een chameleonachtig boek begonnen te schrijven. Dat ging op Café de Swets. Dat heb ik nog wel ergens lezen. Op dit stuit stiet er van alles op een priem. In maart komt een roman uit en de tweede is Ecoline maak. Nou, dat kan je zien net met deze onweerstak die bij het grafvuil waar komt. Dit is de hele opzet van de roman. Tot nu toe. We zien, ja, misschien verhoort hier en daar we wat gaande waai. Het wordt een roman. Ja. En over een gewone Friese man in een gewoon Fries dorp. En dit boek zal in maart of april uitkomen. Dat is de voltuigde misting. Dat is de filosofie. Om gewoon voluit te leven. Dat is uiteindelijk... ja. Ja, en ook een beetje onderziekend leven. Gewoon, nou, is even zin. Hier is even zin, daar is even zin. En dat het de misting gaat, dan maar ik. Ja, dat is dan soms net oors. Dat zeg dat wel eens, ja. Ja, je moet het erop wegen, toch? Ja. And all our troubles will be gone. Blowing out over that bridge. Floating up into the sky. De call voor doerden. There's a need for a doerder who just eats a fish without blathering or sorrow. There's a need for doerders to go straight on because they don't give a damn. There's a need for a doerder to call for the doerders. Nou, net verkeerd toch? Dat, nou, nog maar een komma erbij, Saar. Ja. Nou, het is een. Doen eens het wat. Maar dat is goed. Ja, ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja hoor, 28 juni 2010, gedichtendag. Wat wilt je? Hidden. Nou.